De verwachtingswinnen heeg. De teleurstelling des te groter. Snits hier juist er neer in te brengen zin een ontketend Gent. Ja, we zijn gewoon overklast. Ik denk dat zij 2 weken lang ons hebben uitgeanalyseerd en het juist hebben gedaan vandaag, waar wij geen antwoord op hadden. Na de verrassende treien in Weenst in Gent binnen de 3 opties. Bij Weenst binnen ze verder. Ook bij 3-2 verlies gaan ze terug. Maar bij elk oorresultaat komen de Belgen op Liekese hechten. En met een beslissende gouden set de winnaar opleveren. De semi-profs uit Gent laten likwijls voortdurend zien dat die schandelijke thuisnederlaag haar een eigen schuld wie. Door onderschatting kregen ze daar een pak op de hoed van de amateurs van Snits. Zo min dat Gent daar wie, zo goed binnen ze nou. Nevens trainer Jan de Brandt gaat zijn vrouwje nog niet zo sterk spelen. Snits komt net volle verder als het zinhouden van de ballen. Zij beginnen gelijk met een gigantische surfdruk. En daar gingen wij het heel moeilijk mee. En ik. Hun service was echt heel erg moeilijk en die kom je in Nederland niet tegen. In de tweede set pakt Snits een voorsprong van 5 punten, maar Gent wint wel weer. En ook de beslissende gouden set gaat met 15-10 naar de Belgen. Snits is dus uit het Europa Cup 2 toernooi. Maar gaat een niveau leger nog wel terug in de Europa Cup draaien. Tegenstander is het Russische Odintsovo uit Moskou. Je met de kappen nou ik bij voor. En ja, dan maar naar Moskou. En we hebben natuurlijk eerst nu weer gewoon een competitie. En dat is nou de belangrijkste wedstrijd eerst weer. En nou goed, we met de kappen weer voor. Ja.